Goeie, welkom bij de Kaarroute. Het Fries Museum is al een man die een campagne starten om vreun voor het museum te verven. Hoe het hoe, wat en waarom van deze campagne aanst meer. Ik zal me eerst vertellen wat we oors nog in dit programma hebben. Danielle Buizer is celliste en net de meeste. Ze komt van het beeld en studeert in Londen, Parijs en New York. Komende sneeuwen treedt ze op met het Fries Symfonieorkest in Drachten. Sander Wiersma en Alle Jong binnen twee jonge kunstenaars. Ze wijnen en werken in Grenzen staan de garant voor indringende tekeningen en schilderijen. Beide weten ze duidelijk wat ze vertellen willen. En Keramiekmuseum Prinsessenhof toont het werk van Arlette Haverkamp. Ze is autistisch en pottenbakker en maakt bijzondere vazen op basis van een hele oude Japanse pottenbakkerstechniek. Danielle Buizer is 24 jaar en speelt cello op alle grote podia in Nederland. Ze waart groot op het beeld, volgt daarna lessen en masterclasses in Londen, Parijs en New York. En haar kost dit vol met prijzen. En ze spelen ik alles voor de Keniënen. Dat we binnen van haar Kaarroute binnen we hartstikke grutsk dat we haar in ons programma hebben. Danielle die treedt op met het Fries Symfonieorkest. Ik werd 8 jaar en van mijn vader kreeg ik een cello voor mijn verjaardag. En ja, daar ben ik dan weer op gaan spelen. Ik had nog niet eens lesafspraken staan of zo. En mijn broer speelde viool. En die leerde me dan een beetje dat ik dat vast moest houden. En ja, ik vond het heel leuk. En toen mocht ik op celloles. Mijn moeder is Cameroenees en mijn vader is Nederlands. Mijn vader houdt enorm veel van klassieke muziek. Hij speelt zelf trompet. En hij gaf al zijn kinderen, zeg maar, mijn ouders hebben 6 kinderen, de keus om een instrument te kiezen. En dat begon bij mijn oudste broer, die koos viool. De volgende koos hoorn en ik koos cello. Ja, het was gewoon heel normaal in ons gezin. Mijn voorbeeld was altijd Jacqueline Dupré, een geweldige celliste die helaas ook jong overleden is. Als ik haar vergelijk met andere cellisten, dan heeft ze heel veel muzikaliteit en ook vrijheid in haar spel. En ja, dus echt dat de passie overgebracht wordt, dat vond ik heel bijzonder. Ja. Natuurlijk, nou ja, iedereen voelt passie, maar de ene cellist focust meer op de technische aspecten en de andere wil weer precies doen wat een componist heeft geschreven. En dat varieert gewoon. En dat is meer van de passie? Ja, eigenlijk wel. Ja.
is het om met Danielle Buizer te spelen? Het is geweldig, maar ongelooflijk spannend. Omdat ze een ras muzikanten en de enige manier waarop zij kan spelen of waarop zij speelt, is zo temperamentvol dat het ongelooflijk spannend is om haar te volgen. Want het is een en al rubato, gevoel en alle kanten op in de goede zin van het woord. En dus voor het orkest om dat te volgen is ongelooflijk lastig. Een hele lastige klus, maar ongelooflijk spannend en ongelooflijk gaaf om te doen als het meeste lukt. Is dit hier een trotseheid? Ja, inderdaad. Ik ben heel trots en blij. Het is fantastisch. Wat denk je, komt Danielle op die grote wereldpodia te staan? Oh, dat is een moeilijke vraag. Dat hangt qua spelen wel. Je kunt nog zo goed zijn, maar je moet kruiwagens hebben. Ik denk dat het kan afhangen van op het juiste moment de juiste mensen. Op het juiste moment op de juiste plaats. Ik weet van anderen ook hoe die echt ondersteund zijn door een Jaap van Zweden bijvoorbeeld. Hè? Dat die zeggen, joh, deze is een hele goede violiste, Ja. die moet en die zet haar op het podium. Jaap van Zweden en Simone Lamsma. Ik wou zeggen, Qua spelen, qua uitstraling, qua temperament, zeker. Zeker. Heel gaaf. Nou, sneu 9 november speelt het Fries Symfonieorkest nog eens hetzelfde programma met Danielle Buizer in de Fonteinkerke in Drachten. Ik ben hier in het Fries Museum, nu nog onder de Twabaksmerk in Ljouwert, aast onder het Zeiloon. Hier in deze gong, onder de dieklongens, daar is zond deze simmer een podium voor jonge Friese kunstenaars. Wisselende exposities onder de naam De Straat. Op dit moment is er een expositie van Alle Jong en Sander Wiersma onder de naam Inner Space. Douwe Talma die ging in grens, want daar zijn niet de beide kunstenaars. Ik ben Sander Wiersma. Ik ben 29 jaar en ik woon hier nu in Grace. Ik ben geboren in Ljouwert. Sinds de studie ging ik hier doen. Ik ben beeldend kunstenaar en grafisch vormgever door Techbij. Weer in mijn atelier. Werk graag werkje om je schilderijen en tekeningen. Mijn naam is Alle Jong. Ik kom uit Hemmerik, dat is een dorp uit Friesland. Ik ben 23 jaar. Ik woon nu in Grijns. Ja, ik ben echt wel een tekenaar. Ik teken heel veel naar schilderijen. Ik heb heel grote schilderijen. En ja, het is vaak figuratief, dus ik kan dus herkennen wat er op het beeld staat. Alle Jong en Sander Wiersma dus. De ene studeren onder de Minerva Kunstacademie en de andere docht dat nog heel tijd. Beide mannen staan garant voor indringende schilderijen en tekeningen. En beide hebben een duidelijk beeld verregen over wat ze vertellen willen met haar keust. Als die op achtergrondjes bijvoorbeeld, ik maak een onderleiding van foto's van een gay parade. Ben ik wel bezig met bronmateriaal naar mijn hoorn ontzetten in mijn werk. Dus daarmee wil ik een eigen soort van wereld scheppen. Ik kan bijvoorbeeld wel laten zien wat voor foto hier al vragen hier. Nou ja, dat is deze. Dit is dus uit een parade van New York stelt wijzen. Ik kan wel zien dat het dus een heel hoog beeldbund is. Ik kreeg eruit pakte wat ik interessant vond. En dus wie ergens dat feest, maar ik had weer naar mijn hoorn zetten wat een soort van grillige vormen te aan. En ja, dat is dus het werkbund wat het nou worden is. Ik reageer vaak op dingen die me toch wel dwars zitten. Dus dat ik van, ja, bepaalde
hypocrisie ook wel. Ik heb wel werken waarin seksualiteit een rol speelt. En dat ik van ja, het is zo'n normaal ding ergens. Maar dat wordt dan toch heel moeilijk hoe die. En dat ik van ja, maar wat is dan het probleem? En ik wil ook maar mijn werk, wil ik soms meest confronteren daarmee. Toch dat idee van dat het net maar was, maar je tussen op elke billboard prikt naakt op het moment. En, dus het is heel dubbel. Ik haal die beelden gewoon uit de maatschappij. Dus het is echt net iets wat heel vier voet is. Het is dus een landschap waar ik mee bezig ben geweest. En waar ik eigenlijk dien heb is nou dit weer als bron nemen om dat in het grut terug te voeren. En dan gebruik ik dus, dat doe ik dus met acrylstiften. Zet ik dus die tekening op in het grut. En ik gebruik houtskool om eventueel een soort van aquatinten en tonen aan te brengen, waar het echt sfeer kruist in het beeld. Ik wil niet per se mooie plaatsjes maken. Er moet een balans zijn tussen duisterheid en skinheat. Ja, dat vind ik wel ontzettend belangrijk. En een goede reden daarvoor is dat, dat het leven gewoon ontzettend hut kan wezen. Misschien dat het hetzelfde met muziek is. Iets wat te duister is, wat een trieste inhoud heeft. Dat is dieper. Daar krijg je misschien meer gelaagdheden in kwijt. Als het alleen maar een mooi gezicht zou wezen, dan zou dat jet net bij mij. En dat had ik wel in mijn geschiedenis te meidje. Ik heb net een makkelijke jeugd gehad, dus een hoop gebeurt altijd. Dus die bagage die neemt ik mij. Dus het is ook heel persoonlijk. Het werk, ja. Ik hou van iets wat serieuzer is. Maar ik hou ook gewoon van een simpele schilderij van een koe, vind ik geweldig. Maar het hangt er heel van, daar wil ik ook een balans in hebben. Als de hele tijd de diep graaft, dan dat is ik net gezond voor meest. Dus ik denk wel aan het einde van de tijd ben ik eigenlijk best wel nuchter. Ja. Wat vies ervan? Ja, ik dacht vreselijk. Echt net een moment als je dit is echt... Dit is zo lastig. Hey, maar je staat dus nou together in het Fries Museum met een expositie. Is dat een eer? Ik vind het wel een eer. Ik vind het wel een mooie... Ja, ik ben er heel blij mee. Ja. Ik heb als jonge kunstenaar heb ik me al de afgelopen jaren al heel erg in mijn hol aan van het soort fantastisch was dat ik mijn carrière kan starten in het Fries Museum. En het is in Friesland, het is natuurlijk de ambities, ik heb grotere ambities dan het Fries Museum, maar het zit wel heel dichtbij me. Ik ben opgegroeid in Friesland en dat is, als zo snel toch een mogelijkheid meest hebben om daar iets te tonen, daar ben ik wel heel blij mee. Nog ontemai 27 november kunnen je Inner Space in het Fries Museum zien. De intree is vergees. Het nieuwe Fries Museum, dat aan het Zuilen gebouwd wordt en in september 2013 open zal, is deze week een vreugdeactie begonnen. Dat wil zeggen dat ze de komende tijd de provincie terug zullen om mensen te vragen voor €5 in de maand het museum te stiepjen. Het geld is nodig om naar je onkeepend aan te kennen en om onsprekende tentoonstellingen te maken. Want het museum mat en zil volk naar de stad loeken. Wij hopen dat we tijdens de opening in september 2013, dat we op dat moment in ieder geval 1000 vrienden hebben. De start van de campagne via op het Stadhuis in Ljouwert. Naast Peter Tuinman en Reze Westra winnen Jeltje van Nieuwenhoven en Pier Dijkstra vregen haar om deze wervingsactie te verbinden. Hoe meer mensen je in je winkel krijgt, dus je omzet gaat werkelijk met sprongen omhoog in deze tijd. Dat mag ook wel, hè? Na 5 jaar bloed, zweet en tranen, hè? Maar is het niet wat als jullie hier wat op het toonbank neerleggen dan? Maar betekent deze actie dat ze nou al te meer geld hebben, omdat het gebouw nog niet eens oud is? Dit prachtige museum, dat is veel groter dan het oude museum. Om daar een succes van te maken hebben we meer mensen nodig. En om er een succes van te maken hebben we een mooie, breed aanbod aan tentoonstellingen nodig.
En het gebouw zelf is natuurlijk ook veel duurder dan het oude gebouw. Dus dat brengt meer kosten met zich mee. Heb je dat van tevoren net gezien? Nou, daar is wel over nagedacht uiteraard. Tegelijkertijd is het zo, en dat is veel belangrijker, dat de investering in dit gebouw, toch bijna 40 miljoen euro, daar is heel veel energie naar uitgegaan de afgelopen 10 jaar. En die investering, die begroting, daar blijven we binnen. Daarvoor gaan we dit gebouw daar neerzetten. Hoe is het bij jou? Schrikken ze nog van? Allereerst willen we vrienden hebben omdat we vinden dat we die binding met die samenleving die willen we realiseren. En dat betekent hoe meer mensen lid zijn van de vriendenclub, hoe beter. Tegelijkertijd is het natuurlijk zo, als je vriend bent, dan betaal je daar ook een bescheiden bijdrage voor. 60 euro per jaar. 60 euro per jaar, 5 euro per maand. Nou, dus we nodigen iedereen uit om dat te gaan doen. En dan kunnen wij net even iets meer doen en dan kunnen we net even iets extra doen en dan kunnen we er een prachtige tentoonstelling van maken. Verleden jaar wie in Museum Prinsessenhof een grote uitstalling over Japans kakimon keramiek. Alette Haverkamp is pottenbakster en die ging daarheen en die wie daar helemaal slucht van. Alette is autistisch, maar dat stiert haar op geen enkele manier in een waai om mooie dingen te maken. En wat ze nog docht, dat is elementen uit die traditionele kakimon techniek in haar eigen werk integreren. En dat doet ze op zo'n goede manier dat het Museum het Prinsessenhof nou 12 van haar vazen in Brooklyn genomen heeft en die is ik exposeerd. Ik denk eigenlijk moet er nog een muziekje bij. Ja, het is nog heel stil. Hè? Ja. Hoe ik hier aan kom, dat hebben mijn ouders gedaan. Dat ik hier met mijn handen kan werken. Ze zien dat ik vanaf school heel goed met mijn handen kan werken, omdat ik hoge cijfer krijg. Ze zei, nou dan is de pottenbakkerij wel iets voor mij. Alette Haverkamp uit Duinem werkt al van haar zoontje de oor als pottenbakker. Omdat Alette autistisch is en omdat naar school gaan net zo goed slagen, kan ze via een persoonsgebonden budget 3 dagen in de week aan het werk in de Ljouwerte pottenbakkerij van Inke Vogel. Maar ik vind het best wel leuk eigenlijk. Met mijn handen werken. Is het ook moeilijk? Nou, de eerste keer is best wel moeilijk. Maar bij het einde ben je aan gewend. Weet je hoe je het met de techniek kan doen. Wat je veel ziet, is dat mensen dus allerlei dingetjes doen. Hè? Mensen met een zorgvraag. Die gaan allerlei dingetjes doen, leuke dingetjes doen. Dat is mooi. Maar daarmee ben je geen pottenbakker. Of daarmee heb je niet een beroep. En ik vind het belangrijk om een beroep te hebben. Ook al kan je misschien maar een deel van het werk uitvoeren. Dat is belangrijk. Mensen al vast hebben in het leven. He, je hebt ook een beroep. En daar ontleen je veel aan. En daar heb je structuur aan. En daar heb je al vast aan. Hij is klaar. Mooi. Erin. Ja, zo. Nou, dat gaat hij hoor. Ja, het is heel spannend. We kunnen stellen dat het eens heel goed gaat met het werk van Alette. Zo maken ze naar aanleiding van de grote Kakimon-expositie, verliezen hier in Keramiek Museum Prinsessenhof, 2 vazen die het nou in datzelfde museum te zien binnen. Inderdaad, Alette is hier best en zij hier echt trouwens de uitnodiging jongen. En nou ja, daar had ze dus dat detail had ze van naam en dat had ze dus feitelijk ek kopieerd, zeg maar. Maar ze had er wel
eigenlijk een eigen swing aan doen, een eigen interpretatie, zeg maar zeggen. En in Japan bijgelijks is het heel normaal en is feitelijk een heel heeg ambacht feitelijk om iets te kopiëren. In Japan is het zogenaamde kakimon porselein maken. En dat is zo'n rond 1620 had die familie Kakimon is ermee begonnen. Dus haast hier in Friesland vanzelf Tigelaar in Makken. Die is ook al 400 jaar dwaande, met een familie die dat dien had. Maar ook de familie Kakimon. En het grappige is dat die man, de laatste van die familie, dat hij dus nou, ja, hij is toch de regering als levend erfgoed is hij feitelijk gebombardeerd. In de eerste instantie ben ik verbaasd over wat zij maken hier. En later heb ik dus pas dat autisme erbij ziet. Nou, dat vind ik op zich net nieuwsgierig. Ik zie ze altijd even zo volle bekers als er mensen binnen, want ze zeggen er al hier oors uit. Maar het is wel heel nieuwsgierig dat iemand mijn volle overgave hier mee dwaande is. En op zich vind ik het ook wel heel belangrijk dat een museum midden in de maatschappij staat. Wat er heel goed aan is, dat zij heel goed het dessin kopieerd had wat ze gezien had op een van die Lietse pontjes. En het is zo goed omdat zij dus heel gedetailleerd dat dessin oernam. En kijk, als die Japanse keramiekschilders dat doen, had ze dat feitelijk ook die. Een mooi slaantje. Dat vind ik best wel heel knap eigenlijk. En ik ben heel trots op dat ze ook in een museum zo staan. Ik zal het me nu aansmeren. Mijn interesse is bij Chinese kunstwerk en Japanse. Hoe ze dat hebben gemaakt met heel klein dun penseeltje. Dat het gewoon heel klein is gemaakt. En dat ze toch zoiets moois kunnen maken. Gaat goed aan letten? Ja. Zo. Maar ik ben geboren pottenbakker. Dit wie de kaarroute naaiweken dan bericht we onder oren vanuit Italië over Lied Internationaal. Janne Eijer van Jobbegeer die zal het erop nemen met zijn halve oren deelnemers aan dit festival voor mensen jongen in een minderheidstaal in Europa. Dank voor het zien. Tot naaiweken.